als 50 ben wonen je het lever binnen sporten. Bij de eerste jeugddag van het Friesk Leerpersboom. En als je dan een beetje geluk hebt, krijg je training van meervoudig Nederlands kampioen Bart Helmholt. Snel oploeken en de voeten met zo 4 mogelijk fruit. Zeg me een keer voor dan? Ja. Maak boven over. Hoe goed was het weer, hè? Nou, heel goed, want ik ga deze Simmerek al mij die op het NK, dus dit steeds beter, maar ik wil echt zoals hem worden, zoals Bart Helmholt. Zitten wat talenten tussen? Talenten zijn er altijd en zeker op dit soort dagen dan bent vaak de fanatieksten die komen. Ja, dat is juist voor. Het fanatisme zit erin en dan komt het talent vanzelf. Verleden jaar wie ik Fries kampioen. Bij het Fries kampioenschap. En toen ik de eerste prijs. Als je tips voor ben die krijgt ze goed weer wel als dood is. Hoe wist nou zo goed? Nou, heel veel trainen vooral. Alleen nog meer in Zangrotte speeltuin. Dus het is moeilijk om af en toe de aandacht wat bij te houden, maar dat is alleen maar goed. Dat is wat we zeggen, spelende wijze, beschikjes wat denkjes mij te aan. Dus, Leuke dag voor Dijk? prachtig mooi dag. Ja. Jonge ben enthousiast meidje van de sport is het doel van deze dag. En dat ik het goed te slagje. Nou, bij veel vind ik het altijd leuk, want je moet ik een beetje lef hebben om net te bang te zijn en zo. Kerst klimmen en kerst in het water vallen en dat is wel veel grappig. Als het mooi weer is, dan kun je buiten en heel soms mag je ook op het laatst nog zwemmen als het heel warm is. Maar je wordt er eerst nog even oefenen op het droegen.